Deze game is toch de beste game ooit, heb ik wel eens gehoord. Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Super Mario Generations. Sander, de tijd begint nu. Oh nee? Niet de tijd. Niet de tijd. Ik ben bang voor Mr. Tijd. Oh jee, spannend. Ik hoop dat we weer wat progressie gaan maken, Sander. Maar Sander, het is een hele tijd geleden en ik heb je gemist. En dat is geen grapje, dat is echt waar. Het is echt een tijd geleden voor mijn gevoel. Mm-hmm. Hebben we elkaar zo vaak misgelopen de laatste tijd? Ja, eigenlijk wel. Ja. Ja, en ik ik merk dat ik in nood begin te raken met afleveringen, zeg maar. Dus ja, ja. Onder andere, dit is dan zo'n serie die, waarvan ik echt weer moet opnemen. En dat is met Fire Emblem ook zo, zeg maar. De rest heb je, Jordi's stijl, gewoon alles al opgenomen. Dit zijn de enige twee grote series die ik nu heb draaien. En de rest maakt me niet zo uit. Dat zijn allemaal bijseries, zeg maar. Maar dit, dat zijn de twee grote series die ik heb lopen. Ja, oké. Dus vandaar. Oh, dat was die metalhead, die kan ik niet doen. Kun je er ook één overslaan? Ik weet niet hoe dat zit. Ik zit kors. Pam, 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 parada. Ja, inderdaad. Oh, die ben ik ook nog niet geweest. Oké, ik ben niet zo bang voordat deze game heel lang, mega lang gaat duren, zeg maar. Volgens mij hoef je echt maar 70 sterren. Ja, je hoeft maar 70 sterren. En er zijn zoveel werelden. Ik heb er gewoon 30, joh. Wow, yo. Hoeveel heb jij er? 50. Yo, ik loop maar 20 achter. Dit is ziek. Mag ik gewoon heel ziek in de chat? Dat mag. Dat wist ik. Had ik hier nou alles al... Volgens mij kun je dit ook gewoon zien. Ergens. Maar je kunt Sander, op een manier dat overzicht zien. Laten we het ergens over hebben. Voordat we weer gaan schelden op de game. Want dat is echt heel erg. Wij allebei. Gast. Yeah. Jij denkt echt dat ik ga schelden op deze game? Ja, je hebt gelijk. Yeah. Ik geef het toe. Maar wat ik wou zeggen. Ik ben eigenlijk wel benieuwd naar je mening over dat ideetje wat ik bij je gepitcht heb. Van wat ik al een paar keer met Nando heb gedaan. Dat is de map randomizer van Emerald. Ja, dat is boch. Ja, dat lijkt me ook. En het lijkt me ook best wel leuk om een keer met z'n drieën te doen. Ik heb het nu twee keer met Nando gedaan. Eén keer gelijk en één keer heb ik verloren. Oh. Kut, sorry. Ik ben dood. Ja, ik heb hem gezien bij zowel eigenlijk alleen bij Small End. Ja. Maar in principe heb ik hem gezien bij... Oké, je weet dan in ieder geval hoe het werkt. Maar het is echt, echt zo grappig. En frustrerend ook hoor, want je, op een gegeven moment dan weet je gewoon de weg niet meer. Kut. En het lijkt me heel leuk, maar het lijkt me ook heel kut, zeg maar. Het leukste is als je allebei dezelfde ROM gebruikt, zeg maar. Of allemaal dezelfde ROM. Want... Maar dan moet je ook nog oppassen met wat je zegt. Nou, en dat. Wat we hebben gemerkt is, we hadden twee verschillende ROMs. De eerste keer dat we deden en toen hadden we allebei een kutrom, zeg maar. Dan is het is in ieder geval eerlijk als iedereen dezelfde rom heeft. Ja, precies. Het kan echt heel erg verschillen of je een kutrom hebt of niet. Ja, dat geloof ik direct. Want die laatste... Oh, kut. Die laatste keer hadden we best wel een oké rom. Kut, sorry. Het leven zit niet mee. De laatste keer hadden we echt wel een goede rom. Daar kwamen we echt wel... Ja, we hebben in ieder geval... Heeft Nando hem uitgespeeld. En ik liep op een gegeven moment voor, maar toen kon ik de zesde gym maar niet vinden. Terwijl hij helemaal niet heel erg verstopt zat ofzo. Oh. Ouch. Zoals ze dat zeggen in het Nederlands. Dat klopt, ja. Oh, kut. Volgens mij had ik deze uiteindelijk nog niet gehaald. Ik twijfel zo erg. Ik had het ook gewoon kunnen checken. Maar wat doet deze gozer? Nee, not checkings. No checkings today. Kut, verkeerde knopje. Nee, maar het lijkt me heel leuk om een keer te doen. Mm-hmm. Ja, dat. Dat eigenlijk, ja. Ja. Voor de rest heb ik er ook weer niet zo heel veel over te zeggen.
Maar dat kan echt alleen maar in Emerald dus, begrepen? Ja, en ze zijn volgens mij, als ik het goed gelezen heb, bezig met een platinum. Dat is wel echt ziek. Mm-hmm. Dus daar zijn ze nog mee bezig. Oké. Okay. Nou, ik ben benieuwd. Ik ben zeer benieuwd zelfs. Oké. Okay. Je kunt hier wel makkelijk deze ster krijgen. En mij persoonlijk gaat het ook niet vervelen, want ik heb hem nu 2 keer gedaan. En elke keer heb ik zin om hem nog een keer te doen. Ja, maar ik denk dat dat komt omdat hij elke keer anders is. Ja. Als in... de map anders. Ja. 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 Precies dat bedoelde ik. Kun je hier nou gewoon dit lopen doen? Oh, ik had hem toch al geblokt. Ik snap er niks van. Fuck. Nee, pak hem. Ja, dank je. Maar dit is dus wat ik zeg. What the fuck? Wow, yo, is dit zo'n nieuw? Ja. Mag ik zo nieuw in de chat? Nee. Hey. Oeh, hij doet au. Mario doet au bij deze gozer. Nou, wel. Dat nou. Is wel gunstig. Dan moet ik niet au. Dat had ik niet hard moeten zeggen. Magische poeder. Ja, heb je nog fossils gehunt of niet? Ja. Dat klinkt niet heel enthousiast. Ik zit nu op 48. Over odds, dat is wel pijnlijk. Ja. Dat is wel pijnlijk, Sander. Vond ik ook. Ja. Ja, nee, ik zit nu een beetje op het punt dat ik denk van... ja, fuck, ik wil hem gewoon. Ja. Hoe erg... hoe lang moet ik nog wachten, zeg maar? Op dat punt precies. Zit ik nu een beetje. En als ik ook kijk hoe lang ik eigenlijk al bezig ben met die hunt. Mm-hmm. Best wel lang. Mm-hmm. Want ik zat... volgens mij had ik hem vanochtend op de achtergrond aangezet. Een video van ons twee die Mario Party speelde. En die had je vandaag geüpload. Mario of gisteren, dat weet ik. Of Mario 64, sorry. Oh. Die had je vandaag of gisteren geüpload? Gisteren, ja. Dan heb ik gisteren gezien. En toen was het zo van... ja. Toen begon ik erover dat ik zou balen als het de laatste was. Maar dat ik niet heel erg zou balen. Ja, precies. Zeg maar een beetje van, oké, dat is jammer. Maar daar hield het wel een beetje op. Dus toen dacht ik, joh, was ik toen al mee bezig? En ik ben eens terug gaan kijken. Mm-hmm. Ik ben heel december er al mee bezig. Auw. Oh ja, je had inderdaad gecomment. Ja. Hey, ik zag dat zo'n ster in de waterval. Misschien was het toch wel vandaag dat hij gisteren online kwam. Ik hem vandaag gezien had. Ja. Ik weet het ook allemaal niet. Ik heb in ieder geval iets gedaan met de video. Want het was een leuke video. Want ik zat... Nee. De video's zijn soms ook wel eens leuk als ik er niet in zit. Soms ook wel eens. Sorry. Nee. Die was heel gemeen. Maar verder hou ik wel van je. Nou, met kerst komt er dus zo'n Emerald Map Randomizer online. Oh, ziek. Ja, zie? Dat bedoel ik. Er zijn wel video's die leuk zijn zonder mij. Precies. Hé, hey, hoezo kan ik niet rennen ineens? What the frick? Jij bent niet een random. Oké, ga je nu rent shamen? ik vind dat pretty concerning. Zoals ze dat zeggen in het Nederlands. Ja, je bent toch goed in het Nederlands. Ja, weet ik. Word vaker. Sterker dan ook hoor, altijd. Zo goed ben ik. Wil je ook? Jij 1, bent zo'n meester. 2, 1, 3, 4, 4. Ja, ik ben ook zo'n meester. Weet ik. Goed, hè? Goed, hè? Kijk, hoe. Hey, oog. Dit oog hoort mij toch zo te volgen en dan zo... Auw. Nee? Oké.
Jawel. Nou, ik zag het niet gebeuren. Niet hoe? Dat is zo niet ziek zelfs. Zou ik haast durven zeggen. Heel niet ziek. Heel beter, nee? Not a funny joke? Oh, wow. Wow. That was a very funny joke. It was jammer that I didn't snap it. Zoals ze dat in het Engels zouden zeggen. You are not snappy, the little crocodile. Nee, daar zit je. Dan zit je. Waar is nu die laatste? Oh, dit is heel kut. Oh, misschien is die... Misschien is die daar. Oké. Mensen van Shine Sprites. Mensen van Shine Sprites. Ik weet ook niet wat ik daar verder mee wilde zeggen. Ik zat net ook nog te denken van... Het is... Oh, fuck a dick. Oh, nice. Ik zat net ook nog te denken dat het voor ons echt alweer een tijd geleden is dat we ook Mario Party hebben gespeeld. Maar ik kan niet alles tegelijk. Nee, maar dat komt... Wat zijn we nu allemaal aan het doen? Als we met elkaar, dan zijn we Brilliant Diamond aan het doen. Over het algemeen, jij Shining Pearl dan maar. Mm-hmm. Ja. Zijn we Pokémon aan het spelen? Zo niet, dan spelen we dit. Mm-hmm. En ja, daarbij komt nog eens dat we alle twee druk zijn. Precies. Want we zouden ook nog een keer, hoe heet het? Ik zou ook nog een keer jouw mooie stulpie komen checken. Dat klopt, ja. Die invitation is er nog steeds. At the moment, zoals je misschien al gegokt had, komt het er steeds niet heel erg goed uit. Ja, dat moet je ook echt gewoon doen op het moment dat je er echt tijd voor hebt, zeg maar. Nee, ik bedoel, ik heb het ook druk. Shit happens, zeg maar. Ja, precies. Nee. En eigenlijk moeten we nog even iets bedenken wat we dan gewoon hier samen kunnen opnemen als je hier bent, zeg maar. Als je het leuk vindt. Ja, dat zou... Dat zou heel ziek zijn. Nou, ja, zo zou ik dat wel durven zeggen, ja. En toch mis ik wel ook de Pokémon-series die we deden, hoor. Die kan niet. Ja, ik ook, want ik heb toch... Ja, ik heb... Dit voelt niet net zo goed of zo. Ik weet niet of het lichaam Mario 64... Ja, dat denk ik. Dat denk of ik dat ik dat sowieso heb als we Mario doen. Maar... Misschien verandert dat straks als we wat verder in de serie zijn. Ja, dat ook. Maar dat komt ook omdat we... Nu is het een van de weinige afleveringen... Dat wij... op zich over andere dingen praten dan hoe kut de game is. Kan ik me niet voorstellen. Deze game is toch de beste game ooit, heb ik wel eens gehoord. Hoor. Dus ik snap niet waarom mensen zo haten op deze game. Oh! Dat was niet de ster waar ik voor ging. Het is wel kut. Ga ik nu voor deze... Ja, fuck it. Ik had even ruzie met de bal. Ja, dat ken ik. Ik heb wel zo'n sterretje. Kaboom! Zou iemand kaboom zeggen die ik ken. Jij bent toch diegene die had kaboom zeggen? Ja, die bedoelde ik ook. Ik bedoelde hem ook. Precies hem. Diegene die jij nu... Die bedoelde ik. Kaboom. Kaboom. Hey! Als ik kaboom zeg, Mario, dan moet je dus wel even ook iets goeds doen in plaats ook van... Echt wel. Yo, echt hey, ik ga je haten. Seek the 8 red coins. Wat denk je dat ik zo net aan het doen was, gozer? Die 8 red coins aan het zieken? Milan weet het beter dan Mr. Mario. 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 Heb je ooit Luigi's Mansion gespeeld? Volgens mij heb ik dat wel eens gevraagd. Ja en nee. Je mag zelf kiezen welke voor welke is. Dat zei je eigenlijk al. Ja, ik wou net zeggen, eigenlijk geef je zelf ook al het antwoord. Yeah. Maar hey, I just met you and this is crazy, but here's my number, so call me maybe, zou iemand zeggen. And all the other boys,
Is dat zo? Trying to change me. Oh, nee. Nee. Die, nou, misschien duurt het wel te lang voordat ze maybe gecalled wordt, maar dat weet ik niet. Dat zegt ze niet in de dictie. Ik denk het wel. Come maybe. Oké. Hallo, maybe. Ik ben Milan. Maar waar is mijn nummer dan? Zeg. Nee, doe ook maar niet. Dan ga je me doxing. En nou wil ik niet haten op doxing. Wat is doxing maar, dan? Doxing? Dat is... Oh, de 8 red coin! Oh, heel ziek. Ik dacht je was shiny. Nee. Zo gevoel kreeg ik ervan. Ja. Nee, zo ziek is nou ook weer niet. Maar wel heel ziek. Wel heel ziek. Ik weet het niet. Maar wat is doxing nou? Oh, doxing is als je... Hoe leg ik dit uit? Oké. Okay. Ja, ken je persoonlijke informatie? Heb je daar wel eens van gehoord? Wat is dat? Ah ja, dan wordt het heel lastig. Nou, heb je ooit van een adres gehoord? Zo'n, ja. zo'n adres, ja. Nou, dat is bijvoorbeeld persoonlijke informatie. Oké, ja, ja. Als ik nou zeg, yo, Milan woont op Prins Willem-Alexanderstraat 69... Zeg je dat nou gewoon? Ja, dat zeg ik gewoon. Ik ben je nu ziek hard aan het doxen. Okay. Nou, dat is dus doxing. Oké, spannend. En je hebt ook gewoon mensen die doxen zichzelf. Chirpy Gameplay. Wie? Chirpy Gameplay? Ja. Oh, ja. Als nou, niet in dit huis, maar in zijn nieuwe huis. Maar in zijn oude huis, zeg maar, iedereen wist zijn... Omdat als hij pakketjes... Oh, kut. Omdat als hij pakketjes ging openen, dat hij dan altijd in beeld... Ja, dan zei hij... Oh, die doe ik niet in beeld. Maar ze waren wel in beeld. Bijvoorbeeld. Daarnaast... Ik voelde dat mijn deurbel ging. Nou, ze zullen nog wel een keer aanbellen als het zo is. We hadden het wel net over pakketjes. Dus of je bent paranoia aan het worden... Nee, ik hoorde wel echt een deurbel. Want het kan ook gewoon bij de buren zijn, hoor. Oh. Ja, dan hebben ze wel een goede deurbel als jij het hoort. Dat hun shit hebben. Hier is geen red coin. Dus dat moet ik niet wezen. Zoals ze dat zeggen in het Nederlands. Wat een kut level is dit, zeg. Milan, ik wil niet haten. Zeg je dat bij elke level? Ja. Dat is okay, een mogelijkheid. Ga omhoog. Hij gaat niet omhoog. Oh, ja, nu wel. Hij gaat weer omlaag. Ik had het niet over mijn pipi. Eerst echt een grap, jezus. Hé, hey, die luistert wel als ik hem wat vraag. Waar gaat het heen, Sander? Oké, ander onderwerp. Dit wordt een beetje de Sub Park Eyes humor, dit. Oh, echt? Hebben die ook zo matig humor? Ja. Nou, misschien moet ik eens met ze opnemen. Ja. Het is hartstikke leuk om met ze op te nemen, hoor. Ik zit nu echt te twijfelen. Is dit sarcastisch of niet? Nee, dit is zeker niet sarcastisch. Nee, oké, het klonk toch wel een beetje... Dat ik dacht van... Oké, het kan beide kanten opgaan. Nee, het is echt leuk om met ze op te nemen, echt. Ja, dat geloof ik echt. Eigenlijk ook wel. Ja. Nog 6 minuten, Sander. Oh, nou dan pak ik deze ster even gauw. Kaboom. Mag ik zo'n kaboom gooien? Mag ik zo'n kaboom in het chat? Dat mag wel, ja. Oké. Ik wil weten... op de mystery of the monkey cage, dat zegt me echt helemaal niks. Wat loer jij nou allemaal dan? Ja, zo heet dit level, maar... Ik weet wel waar een monkey zit, maar... Ik wist niet dat hij een mystery en een cage had. Misschien doet hij wel zo'n cage lock. Oh, die ken ik. Ja, op zich, ik mis dat ook wel hoor. Ik bedoel, we hebben natuurlijk... best wel veel avatar locks gedaan. Mm-hmm. Maar hebben we ooit cage lock... Ja, we hebben op jouw kanaal een keer... Ja, maar die hebben we nooit afgemaakt. En eerlijk... Maar die hadden we ook niet afgemaakt, omdat
Nou, omdat een van ons doodging. Doodging, ja, ja, ja. Maar, wat ik ook zie, is dat als je doodgaat, dat je een punt krijgt. Een cagelock punt. En dat is zoveel beter. Want dan hoef je niet de hele shit... Oh, auw. Dan ja, hoef je niet de hele lock, zeg maar, te verneuken. Want die cagelock... Ja, als je doodgaat, ben je je Pokémon wel gewoon kwijt, toch? Ja. Ja, oké, dan ligt het eraan hoeveel Pokémon heb je nog in je box, natuurlijk. Maar... Ja, precies. Maar die cagelock was oprecht ook wel spannend. Want we hadden echt... Volgens mij stonden we zelfs gelijk. Oké. Als ik me goed kan herinneren, hè. Maar... Nee, ik wil nog steeds een keer Black and White... Black and White een keer doen. Niet twee. Dat was ja, kut met cagelock. Ja. Ja, dat is waar. Dat, ja, misschien moeten Black and White 1 dan wel een keer. Ik wil gewoon heel graag Black and White 2 een keertje doen. Weet je, Sander, wat we moeten doen? Maar... We moeten een Brilliant Diamond Shiny Pearl... Oh, nee, dat kan niet. Oh, dat kan niet. Want ik dacht, dan kunnen we online tegen elkaar vechten. Maar dat kan niet, omdat jij... omdat je allebei, zeg maar, een ander account moet gebruiken. Dat is, waarom sta ik hier niks te doen? Omdat je allebei een ander account moet gebruiken en dan heb je weer geen internet. Ik dacht van, oh, dan zijn we van dat probleem af, zeg maar. Oh, dat was zo ziek geweest, inderdaad. Ja. Maar nee, dat gaat niet lukken. Kijk, ik kan nu wel een keer... Nee, dat kan niet, want dan... Dat vind ik dus zo kut. Ja. Nintendo, je hebt het echt verneukt weer. Nee, maar even serieus, dat vind ik wel echt kut. Dat je moet een ander account en daarop moet je dan ook weer zo'n... Wat is dit voor? Sorry, ik raak afgeleid. Daarop moet je dan ook weer zo'n... Van die shit hebben. Ja, dan moet je ook Nintendo Online. Van die Nintendo Online, ja. Ik snap dat ergens ook wel weer. Ik snap dat ook wel weer. Ja, maar... Zeg maar, ik heb dan wel zoiets... Doe dan de regel dat als jij op de Switch die jij hebt, een Nintendo Online hebt, een account, dan mag jij Nintendo Online. Ja. Of als je Nintendo Online hebt, dan heb je Nintendo Online gewoon voor een kut, deze had ik al. Dan koop je hem voor een Switch en niet voor één profiel. Ja, of ze fixen gewoon Brilliant Diamond to Shining Pearl, dat je daar meerdere saves aan kan maken. Ja, precies. Ja. Dat heb ik eigenlijk nog het allerliefst. Dat heeft Pokémon nog nooit gedaan. In oude games kan het wel, toch? Nee, dan kun je de save overwriten. Dat is een heel gedoe, kan ik me nog wel herinneren. Maar het kan wel. Maar hoe bedoel je overwriten? Want dat kan gewoon met deze toch ook. Je kan gewoon de save game verwijderen en dan kan je gewoon opnieuw beginnen. Ja, oké. Okay. Maar dan was het ook makkelijk als in... Dan kon je makkelijk op je computer... je kon de save files makkelijk terugvinden, laat ik het zo zeggen. Oh, okay. Je kon ze ook makkelijker terugzetten, tenminste. Ja, maar dat was alleen als je een R4-kaartje gebruikte. Dat kan niet op een normale Pokémon game. Nee, oké, okay, dan heb ik gelogen. Dus. Nog anderhalf minuut. Nee, oké, okay, ik dacht dat het sowieso wel kon, maar dat is inderdaad niet waar. Ik ben in een van mijn minst favoriete werelden in deze game. Oh, dit is die wereld. Ik wist niet dat die hier zat. Ik weet wel echt niks meer. Van wat ik hier kon vinden. Kastelletjes. Ik heb ook niet echt opgelet. Hoe dit level heet. Maar hey, ik heb alle tijd. Hoeveel tijd hebben we nog? Ja, nog een minuut geloof ik. Oh, dat is mooi. Dat is mooi, want ik ben echt net in een leveltje. Niet dat je denkt, dat is mooi. Dan weet ik van je af of zo. Nee, zeker. Nee, Sander. Nee, weet je waarom? Omdat we hierna... Oh.
zieke vuurwerk. Ja. Maar we gaan hierna gewoon nog een afleveringetje opnemen. Jezus, jongens. Ik snap dat vuurwerk mooi is of zo. Nou ja, ik vind dat ook wel een beetje mannen. Ik snap dat mensen dat vinden, maar ze gaan nu wel echt helemaal los, joh. Ja, ze hebben wel zo'n... Knal. Oh, we hebben van die knalertjes gekocht. De tijd is op. Oh, dan ben ik te laat met dit level. Ik ga eruit, want ik was te laat. Ik niet. Ik zit me namelijk al af. Ik ga het wel eerlijk doen, natuurlijk. Dat vind ik wel lief. Mag ik zo'n cutie guy in de chat? Cutie guy? Oh, hier is al een ster. Ja, kut. Nee, ik had... Fuck. Ja, dat is een vraag. Wat doe je ermee? Ja. Oké, misschien. Zou dat kunnen? Nee, daar kom ik niet bij. Oké. Kijk, aan de ene kant kan ik hem wel pakken. Maar aan de andere kant we niet. Ja, ik kan hem gewoon pakken. Dat is het probleem niet. Ik bal gewoon dat ik nu niet zoveel winst maak van mijn tijd. Mm-hmm. Of toch wel. Nou. Bam, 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 bam. Ja, normaal moet ik altijd op jou aan. Valt ook wel mee, volgens mij. Oh. Niet. Kut camerahoek ook. Oh jee, we gaan, daar gaan we. Ik wil het... Ja, ik hoef het ook eigenlijk helemaal niet snel te doen, besef ik me nu. Alleen, ik denk gewoon van... Die arme Milan zit te wachten. Nee. Oké. Okay. Hoe kom ik daarbij dan? What the fuck? Ik weet ook niet hoeveel je in opnames gaat horen hiervan. Oké. Okay. Ah! Ik dacht dat je daar op kon klimmen, zeg maar. Dat je dan zo... Zo vloep, vloep, vloep kon doen. Vloep, flap, vloep, vloep, flap. Vloep, de flap, de flap, flap. Ja, ja, dat bedoelde ik precies. Vloep, flap, vloep, vloep, flap. Vloep, de flap, flap, flap. Vloep, flap, vloep, vloep. Nee, hè? Kan ik niet? Oké, kan ik niet? Wee, nee. Oké, ik heb hierboven heb ik een soort van gaas boven. En ik dacht dus dat je daar aan kon hangen en dat je dan naar voren kon. Maar ik zie niet hoe ik daarop kan hangen. Of het zit te hoog. Aan dat rooster bedoel je? Ja. Ja, dat is echt kut gemaakt. Want dan moet je je zeg maar vasthouden door het knopje ingedrukt te houden. En volgens mij is dat bij latere games, volgens mij zelfs bij Sunshine, dat als je tegen zo'n hek aanspringt, dat hij zich vanzelf vastpakt. Oké. Okay. Het werkt nog niet echt. Oké. Als ik nou eens van hier begin. All around me are familiar faces. Ik denk haast dat het niet kan. Ik kon heel lullig doen, maar ik heb het niet gedaan. Ik verdien nu eigenlijk wel een schouderklopje. Nou, hoezo dat? Oh! Dat ja, weet je wel, Sander. Ja, ik weet het al. Ik wil gewoon optimaal gebruik van maken. Alleen... Tuurlijk. Ik word ook moe van dat het niet werkt zoals ik wil. Dat... Ik weet ook niet of dit gaaf is of ik daar echt aan kan hangen, zeg maar. Als ik dat zeker wist, dan had ik gewoon... Ja, dat moet wel. Anders kan ik die rode coins nooit pakken. Ik zit in Dire Dogs. Dat is jouw favoriete level, toch? Oh? Oh. Niet dat ik weet, maar... Hey! Nou, sinds nu is het niet meer mijn favoriete level. Oh, sad. Nee, TikTok Clock, die vond ik heel leuk vroeger. Maar, zoals gewoonlijk, dat geldt alleen voor de DS-versie waarschijnlijk. Want deze versie is alles kut.
magische poeder. Nee. Hoe deed je zo'n slide ook weer? Met de S van slide. Oh, nee, dat werkt niet. Weet je wat? Ik pak die andere ster wel. dit komt gewoon omdat anders dan zijn we hier oneindig lang. En daar hebben we de volgende aflevering wel weer voor nodig. Ja, ik moet straks wel even iets doen tussen de afleveringen door. Oh, wat is dat nou weer, Sander? Nee, dat is goed. Dan ga ik even naar het toilet. Ja, precies. Dat komt goed uit. Dat komt heel goed uit. Yo, net ging het zo soepel, hè? En nu? Nee, Mario, nee! Ik doe het nu ook gewoon niet voor de trollings of zo. Ik meen het. Als je dit terugziet, ik doe dit echt niet expres. Ik hoor leugens. Nou, dat... Auw, Mario! Oh, hè? Zo, dat moest even. Ik heb tegen Bowser aangetrapt, jongen. Hij kan de tering krijgen. Nee, dat is wel heel goed. Hey, ik heb gewoon drie sterren gekregen deze aflevering. Wow, Sander, ik ben trots. Ik vind dat best wel goed van mezelf. Zeker. Iedereen, bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond je dit nou een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Vind je Sander nou een coole boy? Ga naar zijn kanaal in de beschrijving. En dan zie ik jullie graag de volgende aflevering weer. Ik heb nog maar één ding te zeggen. Dat is adios, amigos.